Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. In die tijd, toen Jezus weer met de boot overgestoken was, stroomde veel volk bij hem samen. Terwijl hij zich aan de oever van het meer bevond, kwam er een zekere Jairus, de overste van de synagoge. Toen hij hem zag, viel hij hem te voet en smeekte hem met aandrang: mijn dochtertje kan elk ogenblik sterven. Kom toch haar de handen opleggen, opdat ze mag genezen en leven. Jezus ging met hem mee. Een dichte menigte vergezelde hem en drong van alle kanten op. Er was een vrouw bij die al 12 jaar aan bloedvloeiing leed. Ze had veel te verduren gehad van een hele reeks dokters en haar gehele vermogen uitgegeven, maar zonder er baat bij te vinden. Integendeel, het was nog erger met haar geworden. Omdat ze over Jezus gehoord had, drong zij zich in de menigte naar voren en raakte zijn mantel aan. Want ze zei bij zichzelf: als ik slechts zijn kleren kan aanraken, zal ik genezen zijn. Terstond hield de bloeding op en werd ze aan haar lichaam gewaar dat ze van haar kwaal genezen was. Op hetzelfde ogenblik was Jezus zich bewust dat er een kracht van hem was uitgegaan. Hij keerde zich te midden van de menigte om en vroeg: wie heeft mijn kleren aangeraakt? Zijn leerlingen zeiden tot hem: gij ziet dat de meest van alle kanten opdringt en gij vraagt: wie heeft me aangeraakt? Maar hij liet zijn blik rondgaan om te zien wie dat gedaan had. Wetend wat er met haar gebeurd was, kwam de vrouw zich angstig en bevend voor hem neerwerpen en bekende hem de hele waarheid. Toen sprak hij tot haar: dochter, uw geloof heeft u genezen. Ga in vrede en wees van uw kwaal verlost. Hij was nog niet uitgesproken of men kwam uit het huis van de overste van de synagoge met de boodschap: uw dochter is gestorven. Waartoe zoudt ge de meester nog langer lastigvallen? Jezus ving op wat er bericht werd en zei tot de overste van de synagoge: wees niet bang, maar blijf geloven. Hij liet niemand met zich meegaan, behalve Petrus, Jacobus en Johannes, de broer van Jacobus. Toen ze aan het huis van de overste kwamen, zag hij het rouwmisbaar van mensen die luid weenden en weeklaagden. Hij ging daar binnen en zei tot hen: waarom dit misbaar en geween? Het kind is niet gestorven, maar slaapt. Doch ze lachten hem uit. Maar hij stuurde ze allemaal naar buiten en ging met zijn metgezellen en de vader en de moeder van het kind het vertrek binnen waar het kind lag. Hij pakte de hand van het kind en zei tot haar: Talitha Kumi, wat vertaald betekent: meisje, sta op. Onmiddellijk stond het meisje op en liep rond, want het was 12 jaar. En ze stonden stom van verbazing. Hij legde nadrukkelijk op dat niemand het te weten mocht komen en voegde eraan toe dat men haar te eten moest geven. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Het evangelie van vandaag verhaalt 2 wonderen. 1 genezing en 1 opwekking. 2 bijzondere gebeurtenissen. Twee bijzondere gebeurtenissen ten gunste van die mensen. Het is goed om te beseffen dat tegelijkertijd vele andere mensen ook ziek waren en bleven. Het is goed om te beseffen dat op dat moment andere mensen stierven en niet ten leven werden opgewekt. Je mag misschien zeggen, op dat moment 2 sporadische gebeurtenissen. Maar wel van grote betekenis.
natuurlijk voor de mensen zelf. De een genezen en de ander weer levend. Twee gebeurtenissen die vooral wijzen naar de persoon van Jezus Christus. Immers, de mensen toen en wij nu, die geluisterd hebben naar dit evangelie, stelden en stellen de vraag: wie is hij toch om dit te kunnen? Twee wonderen die getuigenis aflegden van Jezus Christus zelf. Van zijn God zijn. Hij, de man van Nazareth, de mens. Uitdrukking van de godmenselijke natuur van Jezus Christus. Daar sprak God. Daar handelde God. Daar openbaarde zich God. En de mensen mochten getuigen zijn van de werkzame tegenwoordigheid van God in de persoon van Jezus Christus. Mensen worden geconfronteerd met ziekte en dood. Dit brengt innerlijke strijd met zich mee, of immens verdriet. In het evangelie van vandaag klonken die prachtige woorden van Christus. Klinken in onze oren, hier en nu. Ook in die omstandigheden van het leven. Wees niet bang, maar blijf geloven. Mogen God ons de genade schenken om te allen tijden en overal, kortom in alle omstandigheden van het leven, niet bang te zijn, maar te blijven geloven in Jezus Christus, het vlees geworden woord Gods. Amen.